iedereen. We zijn vandaag in Hulst. Het is 6:15, 's morgens. En we zijn de hele dag bij de marathon van Hulst naar Terneuzen. We gaan de mensen volgen en we maken er een hele leuke dag van. Veel geoefend? Ja. Waar woon je zelf? In Goes. Oh, dat is van de overkant. Nou, veel succes in. We zien elkaar nog wel. Ja, dat komt helemaal goed. Dank u wel. Kijken, dat is Zijn jullie er klaar voor? Oké, daar gaan we. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En daar gaan ze. Jean-Paul, jij hebt de start verzorgd. Ja, dat klopt. Het was weer heel bijzonder. Meer dan 2200 deelnemers bij de wandelmarathon. En als je dan zo kijkt naar de Steenstraat, dat is zo fantastisch. Er lopen zoveel mensen. Dat geeft echt een heel voldaan gevoel, ook voor de gemeente. Maar ik denk dat de organisatie en de vele vrijwilligers het weer enorm op de kaart hebben gezet. Ja, daar moeten we echt heel trots op zijn. En het wordt een mooie dag, het blijft droog, dus dat is, meer kunnen we niet hebben. Dat klopt, het blijft droog, het zonnetje komt erdoor. Het is niet te warm, het is niet te koud. Het zijn ideale temperaturen om te wandelen. En nu we hopen dat iedereen veilig de finish haalt. Want dat is ook nog wel een dingetje natuurlijk. We gaan ze onderweg nog zien hoor, allemaal. Dat denk ik ook. Dat gaat er heel veel zijn. En ja, dat hoort ook een beetje bij Zeeuws-Vlaanderen en bij het mooie gebied wat wij hier kennen. Ik denk dat de mensen die er mee wandelen en die hier niet bekend zijn in het gebied enorm gaan genieten. Kom helemaal goed, dankjewel hè. Graag gedaan. Maar we doen ieder jaar mutsen op. Hier zo en bij de kustmarathon. Als er dan eentje wegloopt, kunnen we elkaar makkelijk terugvinden. Hè? En het is ook gezellig. Je krijgt heel veel aanspraak. Jullie komen van deze kant? Nee, we komen van de andere kant. Van de overkant? Van de andere kant, zoals jullie dat noemen. En jullie ook? Dat zeggen wij ook. Maar vorig jaar hebben we elkaar ook gesproken. Want toen had ik een punt. Oh, dat was je punt en muts. Oh ja, dat is waar ja. Oh, dan gaan we jullie nou ook weer zien hè? Weer zoeken. Ja. Inderdaad. We komen elkaar wel tegen. Succes hè? Dankjewel. Dat waren vorig jaar punt en muts. Sylvia en Johan, de motivatie. Jonas. Ik gooi het buitje. Jullie zijn van WEA, van je werk. Klopt, ja. En jullie lopen voor een goed doel? Ja, we lopen voor KWF, voor Peter, onze collega. Ja, oké. En met hoeveel zijn jullie vandaag? Ik denk man of 25 in totaal. Man of 25 in totaal. Oké, nou super. Ja. Nou, ik zou zeggen harte vol hè? Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. En de WA vertrekt ook. Dames, lekker aan de koffie al? Ja, lekker om een beetje op te warmen. Het is best frisjes. En nog koud? Nu niet meer, maar vanochtend was het wel even fris toen we gingen vertrekken. Ja, graad of 5 hè, maar dat smaakt wel altijd hè? Ja, daarom, dat is lekker. Dus we moeten nog een stukje wandelen, hè. Dus dan... Ja, achter koffie? Heerlijk. Ja. Waar komen jullie vandaan? Terneuzen. Oké. Ja. Oh, dan zijn je straks thuis? Bijna. Kun je te voet terug naar huis? Nog een stukje. Ja. Gaat hij goed? Gaat prima. Ah, ja? Ja. Ja? Nog geen zere voeten? Nog niet, gelukkig niet. Ja, het is nog 35 kilometer. Ja, daar ook. Nog hè? Nog hè? Ja, ja. Nee, dat is er vlakbij voor ons. Nog een stukje voor ons. Kijk ze, en dan hebben ze ook punt en muts. Het punt is weg, hè. Ik ben... Hey, punt verloren. Nee. Oh nee, hier zijn ze. Dat was de andere punt. Oh ja, oh. Maar de echte punt is er niet. Die was een andere vakantie had ze gepland, helaas. Ah ja, oké. Maar ja, dat kan gebeuren. Bij hij de Volgend jaar is ze er weer wel bij. Oké, dan ben jij de vervanger. Nee, ik loop ook altijd. Wij lopen altijd met z'n drieën. En dan nog 2 erbij. Ja. Maar goed, die 2 die waren er Maar ja, vorig jaar wou je niet in beeld, hè, dus ja. Nee, dat is waar. Dat wou zij niet, hè? Oké. Nu moest ze. Allee, vooruit. Moet je geen cake hebben? Harder, hè? Nee, we gaan lekker doorwandelen en we nemen onderweg zelf wel wat. Oké, dan zien we 0 er onderweg weer, hè. Allee, vooruit. Nog 35. Hup, hup.
Hup, met de beentjes. En dan hebben we de man met een schoon shirtje aan, hè. Dat moeten we ook nog aan, hè. Ja, dat kan, hè. Ja? Ja, deze is nog niet te Nee, koop, dat weet ik. Maar ja, het had gezeten. Maar ja, dat kon wel, hè. Ja, het komt wel goed. Allee, vooruit. Verder. We zijn nu bij de 3 hoefijzers op Heikant. Lekkere muziek, de zon komt er heerlijk door en veel wandelaars die hier even koffie komen drinken met iets lekkers. Mevrouw, komt die goed? Ja, kom helemaal goed. Geen zere benen? Nee? Met u ook? Prima. Alles toppie? Ja, toppie. Gaat die lekker? Ja, zeker, met mij wel. Ja? Ja. Meneer, u loopt er nog zo relaxed bij? Ja, het gaat hartstikke goed. Ja hoor. Oh ja, we zijn al een eindje, hè? Daarom. Ja, lekker koffie gedronken? Ja, net ja. Lekker een kop koffie gedronken. Super. Nou, succes, hè? Dankjewel. Doei. En Fons is er ook weer. Fons, waar kennen we jou ook weer van? God, dat weet ik ook niet meer hoor. Dat is vast wel een of andere koude start van het jaar of zo. Ja, volgens mij van de nieuwjaarsduik. Ook met een hele hoop schrubbelen erbij, ja. Nu even niet, dan doet maar meer een soepje. Hè? Ja, maar je doet wel aan alle sporten mee, hè? Nee, dat is wat overdreven, maar we doen ons best af en toe eens ergens bij te zijn en uitdagingen zoeken. Hè? Ja. We hadden het een beetje. Ja, Dat is wat anders dan in een zwembroek natuurlijk. ja, precies, maar ik heb last van, ja, dat noemen ze neuropathie in de voeten. En dat is, dokter zegt eigenlijk nee en ik zeg ja. Dus ja, Nou, kijken hoe ver je kunt en anders stoppen, hè? Want ja. nee, het bestaat niet. Stoppen, dat is geen optie. Nee, dat bestaat niet. Nee, echt niet. Nee, oké. Heel veel succes wel, hè, vandaag. Wel, ja. En we zien met jou aan de finish, hè? Oh ja, vast. En met een nieuwjaarsduik ook weer. Hè? Oké. Dat is goed. Tot dan. Doei, doei. We staan momenteel bij de theetuin op Koewacht, waar de mensen lekkere koffiekoek krijgen, soep kunnen halen, koffie, voor ieder wat wils en lekkere rustpunt. Top geregeld. Hey Ber, we zijn al tot hier geraakt. Ja, tot hier zijn we geraakt. Ja. Ik weet niet of we het einde eraan halen, maar tot hier zijn we. Oh, makkie man voor jou. Koffiekoek erin, subiet. Koffiekoek, bakje koffie. Oh wel? En nog een watertje, denk ik. Ah ja? En, Al wateren of water drinken? nee, water drinken, hè. Oké. Strak pakken alcohol, hè. Nou nog niet, hè. Oké, allee. We zien we nou straks weer. Houdoe, hè? Meneer, lekker zin in een soepje? Jazeker, dat heb ik wel verdiend nu, denk ik. Het is een hele volle kom, hè? En zo hoort het ook. Ja. Geniet er lekker van. Dank u wel. Goedemorgen, meneer. Je zit er wel heel lekker bij? Jazeker, vanmorgen om 5 uur vertrokken in Bergen-op-Zoom. Om mijn vrouw hier vandaag een mooie dag te kunnen. Ah, ik dacht al, die heeft geen nummer op, dus dat gaat hem niet worden vandaag. Nee, wij zijn vandaag fietsers. Wij zijn ter ondersteuning. Oké. Ja. Nou,
Een beetje meer supporteren dan, hè? Je mag wel iets harder roepen, nog? Jazeker, maar ze komen eraan binnen nu en 10 minuten. Oké, Bakker Dees van Zaamslag, jullie staan hier ook weer helemaal vrijwillig? Elk jaar. Ja. En hoeveel koeken heb je gebakken? 2000. Zo, dus... Die moeten nou maar op vandaag. Dat zag je een probleem zijn, denk ik. Nee, dat ook niet. Ze nemen het behoorlijk af. Ja, leuk hoor. Ze zijn altijd lekker ook natuurlijk, hè? Ja, de meesten zeggen van, oh bedankt, daar zag ik helemaal naar uit. Dus die laatste kilometers die als ze naar hier komen lopen, lopen ze voor die koffiekoek. Ja, nou, dat is toch helemaal super. Echt heel lief van jullie, toch? Ja, zeker. Want je hebt er heel veel werk aan. Ja, maar er wel veel werk aan, ja. Maar ja, goed, ze hebben er wel voor over. Dus... Top, top Bakker. Arjan, smaakt het? Ja, het is fantastisch. Er zitten zelfs ballen in de soep. Kijk, ze eruit vissen. Het is fantastisch. Ja. Tomatensoep zonder ballen vind ik niks hoor. Dan kun je nog 25 kilometer oplopen, hè? Ik denk het wel, ja. En dan die gratis koffiekoek hier. Nou, het is hier geweldig, toch? Het is hier geweldig. En het weer dat kon ook slechter, vind ik. Kijk, je zei dat tot hier gerokt. Ja, ik wel, ja. En een lekkere koek. En een lekkere koek, dus nog een klein stukje, dan zijn we een half weg. Jawel, jawel. En dan kunnen we aftellen, hè. Ja. Dus dat gaat wel lukken, denk ik. Dan ga je weer terug, dan ga je weer terug zeggen wanneer je over de 11 bent. Ja, daarom. Ja. Dan kunnen we aftellen. Dus, nou, even zitten. Even zitten misschien. Nee, deur, hè. Deur. Hier hebben we de groep Punt en Muts. Is lekker. Het is heel erg lekker, maar dat is ieder jaar hartstikke lekker. Ja, maar we hebben jullie daar straks gemist, joh. Jullie hebben een andere route gelopen, of hoe zit het? Wij dachten, we snijden een stukje af. Dan, laat ze daar niet horen, hè? Laat ze niet horen. Krijgen we die medaille weer niet, hè? Nee joh, we hebben netjes gelopen, maar je was te druk, denk ik, aan het werk. Oké. Ja. Hey, en het gaat goed zo? Ja, het gaat lekker zo. We zijn lekker aan het smullen. Nou, een beetje drinken dadelijk, eten, drinken en weer door. Nou, helemaal. Kom weer maar goed, hè? Echt wel. We zien je straks weer. Tot ziens, hè? Gaat goed, gaat goed. Voetjes branden een beetje, maar voor de rest... We kunnen heel half uitrusten, hè? Zo is het morgen ook nog, hè. Laat de vrouw maar wrijven en dan komt het allemaal goed. Ja, ik weet niet of ze daar nog wel dan. Oké. Allee, tot straks. Ja, zeker weten. Hey. Meneer, je loopt niet meer zo makkelijk, zie ik. Nee. Dat is zo'n voet inderdaad, ja. Blijnen? Blaren inderdaad, ja. Joi. Maar ja, gewoon lopen lekker doorlopen nog. We zijn er bijna, dus... Even op het gemak. Nog een kilometer of 5 en... ja, iets, hè. weer de benen omhoog. Daarom, hè. Dat gaan we doen, hè. Zeker. Succes! Hier hebben we 2 fanatiekelingen die aan elk jaar meelopen. Ja, dat klopt. Hè? Dat klopt. Heel goed. Oké. Alleen de eerste keer hebben we niet meegedaan. Maar daar zijn we zo blije mensen lopen. We dachten, daar gaan we nog mee doen. Ja, dus is de 5e keer. Ja, dat klopt. Ja. En petje af voor de organisatie. Nou, dat mag ook gezegd worden. Een super duim voor de organisatie. Kijk, dankjewel. Zeg, ik vind dat jullie nog zo lekker lopen. Ja? Ja, jullie zijn toppers. Ja. Ja, goed zo. Goed bezig. Mevrouw, houdt het nog? Prima. Ja hoor, gaat Ziet er nog vet uit, hoor. Nou, dankjewel.
bij mij gaat het goed. Ja, en met de rest die hij is achtergelaten. Nee, daar, de dochter zit er in mijn deur. De vrouw die strompelt ook over de streep, maar die had een geweldige tocht. Je wrijft ze vanavond eens op, hè? Dan is het goed, hè? Die hoort in bad, hè. Oh, die hoor jij in bad. Onmiskenbaar zo. Collega, is het gelukt? Hi, is het gelukt? Prima. Loopt hij nog? We zijn niet ingestapt onderweg. Nee. Het is alles goed gegaan. Ja, super. Goed gedaan, dames. Tevreden? Is het goed gegaan? Het is goed gegaan. Ja, super, hè? Prima, jou hoor. Jou. En ja, mooi weer, hè? Ja. Mooi weer. Alleen onderweg ging ik even op mijn neus. Oeh, was hij daar? Ja. Heb je over moest komen? Nee. Dat is mijn EHBO hoor. Ja. Nee, over een boomstronkje. Maar toen was ik gelijk wakker. Als jullie de medaille Het is goed gegaan. Voor de 6e keer. En alle keren meegedaan. Alle keer meegedaan. En nou ga ik nog even wachten op mijn dochters, die komen ook nog. En dan lekker uitrusten. En dan straks lekker biertje. Lekker biertje vanavond. En bank hangen vanavond, hè? In de bank hangen, ja. Maar we hebben het getroffen, hè. Heerlijk. Natuurlijk richting de skihal internationaal. Sanne en Tijn. Joh, wat zijn wij trots op jullie. Ja, je wordt er helemaal verlegen van, dat snap ik, maar vertel even, want jullie zijn familie van elkaar? Ja. Broer en zus? Nee. Wat dan? Nichten. Nichten mee. En vertel even, hoe oud is Thijs? Tijn, sorry. 11. En hoe oud ben jij? 9. Nou mensen, 9 jaar. En dan de hele marathon zit Vlaanderen. Ben je een beetje trots op Tijn, maar ben je ook een beetje trots op jezelf? Ja. Heel goed. Zeker Dat dacht ik ook. En mensen, geef ze nogmaals een groot applaus. Tijn en Sanne, jawel! Mevrouw, voor wie zijn die bloemen? Voor mijn zusje en voor haar collega. Oké, en die hebben hem al vaker gewandeld? De eerste keer. De eerste keer? Ja. Dat is wel spannend, hè? Dat is even spannend. En jullie weten waar ze lopen nou? Ja, als het goed is op de Zeedijk. Ik heb ze bij de Kreek nog gezien. Dan zijn ze zo binnen. Dat hoop ik. Hoe ging het allemaal? Goed. Heel goed. Ja hoor, ja, het ging goed. We gaan ook naar Kloosterzanden wandelen. Nou nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen. De fietsbaan. Een applausje voor deze dames hier zo. Goed gedaan hoor. Is het allemaal gelukt? Ja, Ja, super hè? Proficiat. blaren er al 5 uur mee kan vullen. Nee, dan weet je wat je moet doen? Schapenwol ertussen leggen. Schapenwol. Oké. Ja, echt Volgende keer. volgend jaar. Maar het is weer dan. Ja, super. Maar het ging weer goed of niet? Het ging weer goed? Nou wel, ja, zeker. Het was zwaar de laatste kilometers. Zeker na die 30 ieder jaar hetzelfde zijn. Rust je veel of niet? Nee, nooit. Nee. Net om een ijsje te pakken of iets te drinken heel snel en dan rap door, want dat is verzuur je. Hè. Dan moet je niet... Ja, maar wij drinken onderweg, hè? Ja, maar ik heb er wel bij natuurlijk. Ja. Dat is helemaal goed, hè. Sonja, dat is een collega van personeelszaak. Ja. Allemaal lekker uitrusten. Ja, hè? precies, ja. Tot met nieuwjaarsdag, hè? Tuurlijk. Nou, wij staan bij de finish in Terneuzen. Er komen nog heel veel wandelaars binnen. En ze hebben tot 5-6 uur de tijd, denk ik. Maar ik denk dat voor iedereen wel gaat lukken. Het was weer een fantastische dag. Goed geregeld, goede organisatie. Top. Tot volgend jaar.